We kijken nu naar de sterrenbeelden. En wat je ook daar kan zien is dat de zon nu in het sterrenbeeld van de weegschaal staat. Dus technisch gezien, als je nu jarig zou zijn vandaag, dan zou je sterrenbeeld weegschaal zijn. In de bibliotheek in de Westereen is een heus mobiel planetarium opzet. Dit is een opblaasbare koepel dat alle facetten van het universum in voorbij komen. Nou, ons doel is om sterrenkunde aan de man te brengen, zeg maar, aan scholen die dan normaal gesproken niet zo makkelijk kunnen doen met plaatjes of met een boek. Hier brengen we echt de leerling of de mensen de ruimte mee. Zodat je het echt kan voorstellen, zodat je echt kan zien hoe zou het zijn om in de ruimte te zijn. Want ja, die ervaring heeft natuurlijk niet iedereen als astronaut. Reacties zijn altijd vet enthousiast. Hangt ook van de leeftijd af van tieners. Die houden dat toch wel iets meer binnen. Terwijl de jongste groepen alleen maar oe en a aan het roepen zijn. Dus de reacties zijn altijd super enthousiast. Ook van de ouders, ook van de leraren en noem maar op. Er is een fenomeen wat eruit springt als het gaat om dit schouwspul van planeten en sterren. Vaak vinden ze het toch wel het allerleukste als je een beetje laat zien hoe een meteoriet in het oppervlakte van de maan botst. Dus dan zie je zo'n kleine steen uit de verte die steeds groter en groter wordt tot hij uiteindelijk op je afkomt en net voorbij vliegt en in de maan crasht en dus een krater creëert. Net al in de mannen, ook andere planeten spreken de bij on. Nou, ik vond Jupiter wel het mooiste. Ja, want kan je eens omschrijven wat je daar zo mooi aan vindt? Nou, ik vind het gewoon een mooie planeet. En die storm, die is ook wel heel interessant. Het is gewoon een heel interessante planeet. De maan. Als datgene erop valt. En die deuken vind ik zo mooi.